Welkom bij Zeg het maar. In dit programma laten inwoners hun mening horen over actuele onderwerpen. De vakanties zijn in volle gang. Herinneringen komen weer boven. Onze vraag aan de deelnemers van Rondje Koeberg is dan ook: wat is uw mooiste vakantieherinnering? Zeg het maar. Oh god, dat zijn er veel. En dan moet ik uit al die mooie herinneringen moet ik de allermooiste pakken. Nou, dat zal ik toch zeggen. Dat is een van de eerste vakanties dat ik met mijn vrouw samen ging. Met de kinder en een tent. En die had nooit in een tent gekampeerd. Nou, dat wordt dus zo spannend, hè. Dus op de eerste plaats, waar we gingen overnachten, toen zei ze: oh, die binnentent, dat hebben we helemaal niet nodig, hè. Dus we hebben op de kale grond en die kinderen zeggen: pap, dat vinden we helemaal niet leuk. Nou, en waarom wordt het toch de leukste herinnering? Ja. Wie we toen echt gingen staan en ik met die binnentent kwam. Nou ja, die kinderen die meenden tot ze in het aardsparadies terecht waren gekomen. Hè. Ja. Nou, dat ik ging eiland hoppen in Griekenland lang geleden. Toen we naar Genk gingen rijden. Toen gingen we en eiland hoppen? 3 eilanden. Samos, Patmos en Ikaria zijn we geweest. En Griekenland is mooi? Ja, prachtig, prachtig. En gewoon de sfeer en de rust van de mensen. En het strand, het water, het eten, alles. Ja, dat waren geweldig. Ze brengt mij wel op een idee, want dat is ook in jullie jonge jaren geweest dat jullie elkaar nog niet zo lang konden. En dat hadden wij ook. Hadden wij zo'n fly and drive en dan kon je met het vliegtuig, was ook in Griekenland. Lekker gingen we met de motor, gingen we door alle gebieden, waren we verdwaald. Zagen we een terrasje waarvan we niet wisten dat het een terrasje was. Het was gewoon een huis met een tafeltje. Kregen we cola die 5 jaar over de datum was, ergens in the middle of nowhere. Weinig prik. Weinig prik, maar heel veel geluk. We hadden zo'n mooie tijd. Dus ja, daar vond ik eigenlijk ook wel heel erg leuk. Ja, ik ben bijvoorbeeld in Mongolië geweest, dat wil ik dan nog wel even vermelden. Oh, dat was heel speciaal. Mongolië, daar ben ik geweest en ja, met een kennis van mij, die heeft het over uitgenodigd. En ik hoorde waarvan links, ik ga ervaring opdoen wie andere mensen leven en culturen mee te krijgen. Nou, dat was mega, dat heeft echt toch wel indruk gemaakt. Want het zijn heel andere mensen, die leven heel anders. In een hele andere omgeving, dat is heel erg mooi. Maar dat is ook een manier van vakantie vieren om dat mee te maken. Canada vond ik wel een leuke vakantie. Met een keer. Ja, zeker gaan ze in Canada geweest. Ja, bij de hele jonge jeugd zijn we dat een keer geweest. Gewoon net een kameraad geëmigreerd is en we gingen gewoon eens even kijken. Voor een week of 2, 3. Leuk bevallen, rondgetrokken. Wat is speciaal in Canada? Veel ruimte, heel veel ruimte. Ja. En ook leuke natuur. En rustig. Op de weg, heel rustig. Ja, ja vond ik wel. De mooiste vakantieherinnering wandelen. Ja, heb je daar ook wandelvakanties gemaakt of zo? Ja. En dan kijk je in een speciaal land of een speciale plek nu? Wij gaan altijd naar Oostenrijk, zelf. Met z'n tweeën en dan doorwandelen. Heel veel. Ik denk de Cinque Terre in Italië. Of Kroatië. Het wandelen, ja, Korčula was ook geweldig. Het is echt niet het einde. Ik vond de mooiste herinnering Noorwegen. Met de wandeltochten daar. Toen best de ganse lijn door. Dus niet die drukte en die schitterende plekjes zoals met de camperkinderen staan. Het was prachtig. Mijn mooiste vakantieherinnering, ik denk Kroatië was het, Joegoslavië was een Poreč voor een leuke vakantie. En waarom, want je hoeft niet zo heel lang te denken, waarom is dat? Het was onze eerste vakantie samen. De natuur, die watervallen daar, ja, dat vond ik wel lekker. En ja, dan vroeg ik natuurlijk ook, wat was de mooiste vakantie? Zal ik dat ook maar zeggen, hè? Mijn mooiste vakantieherinnering, oh my god, dan moet ik weer heel ver weg. Ja, dat mag. Nou, ik denk toen ik toch wel een jaar of 12, 13 was dat ik voor de eerste keer bergen heb gezien. Klinkt heel belachelijk natuurlijk voor de jeugd tegenwoordig. Ja. Maar goed, ik ben een beetje ouder als de jeugd van nu. Maar dat was heel indrukwekkend. Want wij zaten in een hele oude Mercedes. En wij reden omhoog en maar draaien, en maar draaien, en maar draaien. En het weggetje werd steeds smaller. En dan zie je daar de toppen van de bomen. En dat vond ik heel eng. Maar dat was wel weliswaar een enge indruk, maar wel een hele mooie achteraf gezien. Waar moedertje natuur ons gebracht heeft. En de ene die heeft een rots en de andere die heeft een boom en de andere die is vlak. En ja, het is gewoon, en dat die gewoon zo heel mooi in elkaar zitten. Ik bedoel, er is geen één berg die langs elkaar ligt. Er zit er altijd ergens eentje tussen. Nou, ik vind dat ik kon iedere zondag bijna wandelen. En dan hebben ze ook zo'n schöne wandelingen hier in Limburg. Hè. En dan hebben ze die, yes. Nou, ik heb er al heel veel
fijne vakantie gehad. Maar wat het mooiste is, ja, dan moet ik toch nog wel eens... kan ze het vaak niet vergelijken of ze nou, zeg maar, een stedenreis of dat ze Oostenrijk de bergen in Gijs. Dus dat springt bij dicht nog niet ter eind echt helemaal op benoemd. Nee, dat kan ik niet direct zeggen, omdat ze het niet echt kan vergelijken. Ja. Okay. Maar net als Kroatië en zo is heel mooi. Ja. Wie we naar Rome zijn gegaan. Zoveel bezienswaardigheden. Hè? Ook nog muntjes in de fontein gegooid hoor. Nee. Maar dat huurt er eigenlijk een beetje bij. Ja, maar ik dacht, dat geloof ik niet zo aan.